eigen lieve leven. Ik hou van eten, drinken, net zoveel als jij. Er is maar één... De feestweek in Lekkerkerk gaat weer van start 17 juni, woensdagmiddag. Traditioneel de seniorenmiddag. Het zit hier in de tent al hartstikke vol, zoals u ziet hier achter mij. Die mensen zitten vol spanning te wachten op twee geweldige optredens. Want wat denkt u van Henry Lagarde? De naam zegt u zo, misschien niet meteen iets, maar als ik zeg de nieuw voor en meisje, ik ben een zeeman, dan weet u over wie ik het heb. Hij gaat straks beginnen met een geweldig optreden hier. En hij wordt opgevolgd door niemand minder dan Rob de Nijs. Natuurlijk bekend van Mallebabbe en Bangerhart. We gaan ervan uit dat ze die nummers vanmiddag ook spelen. Wij zijn erbij. Wij maken voor u een prachtige reportage hiervan. En ik wens u heel veel kijkplezier. Allemaal van harte welkom. En jullie zijn nog niet ouder opgeworpen, moet ik zeggen, van vorig jaar. We gaan de middag een klein beetje openen. En ik ga aankondigen iemand die u hartelijk welkom gaat heten. Uw eigen wethouder. Geef hem een groot applaus. We hadden haast, we draafden door. Harry, bedankt. Ja, daar staat er plotseling zo'n vreemd gezicht voor u. U denkt, wat is Trix veranderd? Ja. Ja, u weet, er is een nieuwe gemeente gekomen. En er is nu tijdelijk voor 1 jaar een burgemeester en die had wat anders te doen. En dan zegt hij natuurlijk zo op dinsdagmorgen in het college, welke wethouder gaat dit feestje openen? Nou wil je natuurlijk niet als wethouder het imago hebben van de wethouder van feesten en partijen. Maar ik vond het toch wel leuk om deze middag te mogen openen. Want ik hou er toch wel van. En als ik u zo spreek, hier de mensen vooraan, dan hebben we er allemaal heel erg zin in. Dus we gaan er voor de 7e keer voor. En gaan we vandaag een feestje vieren. Als je denkt van ja, maar nou staat iemand te praten. Wie was het nou ook weer? Eén van de wethouders. Nou, ik kom uit Berkenwoude. Dan heb je nog twee keuzes. Ik ben niet Dilia Blok, dus ik ben Jan Vente. Ik ben wethouder Economie en Sociale Zaken. En ik hoop hier een deel van de middag met u het feestje mee te vieren. En dan komt later in de middag de burgemeester alsnog. Dus mocht het bij Rob de Nijs Polonaise worden. Nou verwacht ik bij Rob de Nijs niet helemaal Polonaise. Maar je weet het nooit, dan gaan we hem voorop zetten. Ja, dus zet hem maar gewoon voor het blok zometeen. Ja, maar deze middag is natuurlijk mogelijk dankzij een beetje subsidie van de gemeente. Maar die is vooral mogelijk dankzij de inzet van heel veel vrijwilligers. Van de familie Hogewerf, die dat, hier het café Het Veerhuis runt, die dit mede organiseert. En misschien gaan er vanavond samen mensen nog een keertje feesten. Maar ik wil eigenlijk een applaus voor al die mensen die het mogelijk maken dat dit feest vandaag wordt georganiseerd. Graag aan David het applaus. Nou kan het natuurlijk zijn dat u eigenlijk meer van een feestje houdt dan van die wat serieuzere muziek van Rob de Nijs. Daarom gaan we zometeen eerst eens een keer 3 kwartier zingen met Henri Regarde. Dus dat is meer muziek om eens even in te steken. Maar ik vergeet 1 iemand te noemen. Voordat we dat feestje gaan beginnen, gaan we niet heel erg lang serieus doen. Maar ik wil 1 naam noemen. 1 iemand die lang betrokken was geweest bij dit gebeuren, dat is Andries de Zwart. Hij is helaas overleden. Maar we hebben net een applaus gegeven voor al die vrijwilligers. Maar we denken ook dat soms vrijwilligers ons ontvallen. En we gedenken hem met ere. Nou, genoeg gepraat. We gaan beginnen. Henri Lagarde. Hij heeft mij verteld met welke band hij vroeger gespeeld heeft natuurlijk. En dat ben ik al lang weer vergeten, want ik ben wethouder en ik ben geen muzikant. De New Four. Zeg mij niks, maar ik ben ook nog geen 55 natuurlijk, dus ik hoor niet tot de doelgroep. maar we gaan ervan genieten. Harry, ga helemaal los, de mensen zitten er klaar voor. Alles goed? Ja. Dames.
dames en heren. Wie kent ze niet? Goedemiddag. Liedjes als Halverwege Amsterdam en Bremershaven. Geef me 10 minuten van je tijd. Ursula, meisje, ik ben een zeeman. Hit te veel om op te noemen. Nu gespeeld met de ongeëvenaarde klanken van de accordeon. Hebben we er zin in? Is van Brabant. Henry, gaan we een beetje mee nu. Ik was een weekend alleen naar Duitsland gegaan. In een discotheek zag ik haar staan. Ze zei tegen mij, bist u al alleen? Ik zei, mag ik vanavond bij je zijn? Haar ogen straalden toen als zonneschijn. En we gaan de handen omhoog doen. Ursula, oh Ursula, ik mis je. Ik denk aan jou, bij alles wat ik doe. Ursula, oh Ursula, ik mis je. Ik liep het niet, ik kom gauw weer naar je toe. Een beetje meer pantoffel. Ik was een weekend alleen naar Duitsland gegaan. In een discotheek zag ik haar staan. Ze zei tegen mij, is het ook alarm? Ik zei, mag ik vanavond bij je zijn? Haar ogen straalden toen als zonneschijn. En dan gaan we klappen. Ursula, oh Ursula, ik mis je. Een jongen van het Hollandse land. Maar aan Ursula heb ik mijn hart verpand. Eer het maar even kan, ga ik daar weer heen. En dan laat ik haar nooit meer alleen. En dan gaan we lekker kerkies. Ursula, ik mis je, ik denk aan jou, bij alles wat ik doe. Ursula, oh Ursula, ik mis je, ik lieve dit, ik kom gauw weer naar je toe. Nog eenmaal. Jongens, we gaan elkaar een arm geven. En de tekst ken je niet, meneer, hoor. Magic.
even het opronden. Ja, dat is hier geweldig. Maar eigenlijk moet hij ook een klein beetje mee leren zingen. Ja, we gaan een paar liedjes zo even kijken of dat hij nog up-to-date bent, heet dat tegenwoordig. En ik heb je voor het eerst ontmoet. Daar bij de waterkant. Daarbij. En ik heb je. Daar bij de waterkant. Jij kreeg een kleurtje en zei: hey, hoe komt die op het idee? U bent beslist abuis. Jij gaf een kusje. Ah! Oh. Daar zie je even met z'n allen. Ah! Oh. Daar gaan we dan. Ah! Oh. Yes, sir! Even mevrouw. Ik ben reeds jarenlang de kosten. De wil me werkt met veel plezier. Oh. Ik bemoei me nooit met mijn andermansse zaken. Ben al die tijd nooit aan de zee. Ik leef veel kuis en heel solide. Mijn gezicht staat altijd in de bloei. Maar ik moet toch aan mijn baantje denken. En aan mijn dagelijkse fooi. Is dan een beetje paard. Dan kan ik de straat gaan. En dan zie je op de baan. Geen kosten met fooi en staan. De vrolijke snaren, als kosten zeeën erbij. Maar als altijd, als kosten te leven, moet je stapel om een shoppen voor zijn. Lang leven en bieren de dagen, en heerlijke dag van Snidaan. De vrouwen en de meren de sigaren, in een schillen mooi Amsterdam. Ben ik in Chili of in Ede? Of in elk café op het Rembrandtseplein? Nou, dan ben ik bepaald geen kosten. Kan een deugnietje zijn hoor. Adem is van die akelzijn. Ik leef veel kaars en heel solide. Hoe gaat het ermee, mevrouw? Die was vorig jaar ook hier. Ja. U heeft Frans Bauer nog gekust, geloof ik. Klopt het? Ja, kijk. Dames en heren, voor degenen die kunnen gaan staan, die mogen even gaan staan. Is dat mijn weer gedaan? Dan kan ik de straat gaan. En dan zie je op de baan. Geen kussen met voor je staan. Te leven moet je stapel de schokken voor zijn. Maar ik heb de vrienden de vader. Als kosten zijn je ontstaan. Ja, de vrouwen, ik ook de wijn en de sigaren. Nou zit ik, zou eigenlijk een immens grote polonaise willen maken hier zo. In deze geweldig mooie feesten. Hebben we daar zin in? Ja.
je het één keer ronddraaien. Jawel. Ho. De Clavreas op en negen in de week in Parijs. Om de contributie te verdelen. Oh, wie biedt de secretaris zat al maanden voor die tijd. Dus in eentje Frans zit het te leren. Maar toen iemand dat was dan, toen deed die man. Je hebt de zon niet op de plastificaat. Slechte voetje. Oh, kleine jodeljongen, jij hebt voor mij gezongen. En jouw liedje bracht mij in de rand. Aan de weerde wat de landen wachten. Oh, en we gaan draaien, we gaan draaien. Even draaien, even draaien. Ja, hubelen door het land. En de beker over. Kleine jodeljongen, waarom zing je niet? Zeg mij toch waarom jij het al verliet? Lacht in jou de lichten van de stad zo aan? Ben je daar waar? Ja.
wou me niet. Je was verliefd op die andere man, maar zag je niet. Ik moet je zeggen, ga maar snel en laat mij met rust. De grens komt, die draait terug als mens. Straks trouwde hij met allerliefst, de liefste van de grens. En wat dacht je? Zachtjes stikt de regen op mijn zolderraam, wimpen van de eenzaamheid. Die regens en we waren zo gelukkig samen, maar nu is dat verleden tijd. De regen valt bij stromen, het is een trieste dag, want je liet me staan. Elfen, ik ken nu de betekenis van tegenslag, omdat je met mijn hart. Ik heb niks aan een ander, want ik hou alleen maar van haar. Monogame tijden waren dat, lieve dames en heren. 70 jaren, super romantisch. Je bent het werk en de mensen moe. Eindelijk weer alleen. De trap op naar je kamer toe. De stilte om je heen. Ze lachen om je als je zegt dat je je eenzaam voelt. Was er maar iemand die luisterde, die weet wat je bedoelt. Ik zie er een heleboel trouwens. Zet een kaars voor je raam vannacht, zodat ik weet dat je op me wacht. Zet een kaars voor je raam vannacht, en ik kom naar je toe. Jullie beurt. Toe. Sterker nog, ik ben al in Lekkerkerk. Oké. Dankjewel. Ook een stukje wat je misschien nog kunt herinneren uit de 80er jaren. Ik zong toen wat men noemt Nederlandstalige popmuziek. Het is een heel mooi liedje, geschreven door Belinda, mijn ex. De tekst is van mijn ex. En de muziek van Gerard Stellaert. Bo! Bo, ze zeggen dat jij eenzaam bent. Hey Bo, ik heb je nauwelijks gekend. Je was nooit bang alleen te zijn, maar wat nu? Ben je echt vergeten waar ik ben? Want jij
wachten nooit. Jamais. Never. Twee, drie, vier. Boom. Ik woon weer net als jij alleen. Het was mooi, ach ja. Maar ook die nieuwe vlam verveen. Ik was een dromer en een clown, is dat waar? Dankjewel. Hartstikke bedankt. Wat een weer vandaag. Wat hebben we hierop zitten wachten. Maar het is bij ons hollen of stilstaan. Morgen schijnt het weer een beetje te gaan regenen. Enfin, je kent het wel. Maar vandaag is het mooi weer en daar genieten we van. En ik zing een lied daarover. Dat heet De allereerste keer dat het zomer werd. Dat is eigenlijk in overdrachtelijke zin. Ik werd voor het allereerst echt verliefd. Op een dame die ietsje ouder was dan ik. Maar ja, wie zal daarover klagen? Ik niet in ieder geval. Het werd zomer. Yeah, yeah, yeah. Oh, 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 la-di-da-da-da. Het week al zomer, toch was het pas eind mei. Zo'n dag waarvan je denkt, die gaat niet meer voorbij. Mijn vriendjes kwamen langs, maar ik wilde alleen aan het strand wat wandelen, zomaar nergens heen. Toen zag ik jou, je riep me met je ogen. Aan. Ik kreeg een vreemd gevoel, want ik begreep wat jij me wilde vragen. Kom dichter bij me. Wow, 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 wow. Ik was 16 en jij al 42. Van de liefde wist ik nog niet veel. Maar ik begreep wat jij me wilde zeggen, Robbie boy. Jij bent geen kind meer. La da da da. En het werd zomer. Was zo vrij, ik vond het eerst een beetje raar. Jij droeg niet anders dan je lange, lange blonde haar. Ik was verlegen
en ik wist niet wat te doen. Ik stond dan maar te kijken, God, wat voelde ik me groen. Ik begrijp het, hoorde ik je zeggen. Jij bent zo jong nog en weet niet wat je moet. Wees maar niet bang, de nacht zal het je leren. Kom dichter bij me, dichter bij me, yeah. We liepen samen verder langs het straat. Luister even naar die prachtige gitaarsolo van onze eigen gitarist. Dat zijn jullie goed publiek, hè? Vanavond speel ik voor de zogenaamde jongeren, de jonkies. Voel ik me eigenlijk niet meer thuis. Ik voel me veel meer thuis bij jullie. Zelfde leeftijd ongeveer allemaal. En dan doe ik ook het volgende stuk. Maar dit zegt voor de ouderen onder ons veel meer. De tekst is geschreven door Joost Nuizel. Het is oorspronkelijk een liedje van Udo Jurgens. Het is hertaald, maar er is ook wat veranderd aan het arrangement. En ik ben blij dat ik het ooit ben gaan zingen, want het is nog steeds een fantastisch lied. Foto van vroeger. Gemaakt op de ochtend van mijn vijfde verjaardag. De kamer vol slingers, cadeau dat al klaar lag. Schippers klaviertje, de wens van mijn dromen. Heb ik 's middags nog mee naar Bottini genomen. Brandweerman worden was het doel van het leven. Die dromen zijn over, het gevoel is gebleven. Echt waar, diep in mijn hart verlang ik vaak naar dat kind terug. Kinderen willen groot zijn. Nou, dat gaat vlug. Als we het leven tegen zich
het weer maar, raakt het kind niet kwijt. Toen leek alles zo simpel, geen zorgen, geen twijfel. Van God kwam het goede en het kwaad van de duivel. De klok aan de muur hing daar puur voor het mooie. Ik had alle tijd in de buurt rond te schooien. De zee was een slootje, mijn klomp was een bootje. En de dood was zoiets als de poes van een grootje. De wereld was niet groter dan de globen van vader. Ik kon hem met mijn pink om zijn as laten draaien. Echt waar, diep in mijn hart verlang ik vaak naar dat kind terug. Kinderen willen groot zijn. Nou, nou dat gaat vlug. Als mijn leven tegen zit, denk ik aan die tijd. Al ben ik nooit een kapitein of zo, kraakt het kind niet kwijt. Alleen zijn of eenzaam, hoe kon ik dat kennen? Ik hoefde alleen maar naar huis toe te rennen. Met een gat in mijn kop en een broek vol met scheuren. Mijn moeder was thuis, dus wat kon me gebeuren? Helemaal niks toch? Nooit kwijt. La-da-da, la-da. Gelukkig maar. Dankjewel. Een van de beste kroegliederen ooit geschreven. En geschreven door Lennart Nij, God hebben zijn ziel. Maar ook door Boudewijn, die nog springlevend is. Is natuurlijk Malle Babbe, en dat wilde ik voor jullie gaan zien. Je schuimt de straten af en wil de dieven spoor. Met schooiers en soldaten, een petten op een oor. Je tilt je rokken op en lacht naar iedere man die in het donker wel durft wat overdag niet kan. En bij nacht in de tenten hier gaat je naam in het rond bij dat blond schuimen bier. Tralalala. Je kent ze één voor één, de heren van fatsoen. Ik zal ze nooit vergeten, zoals ze jou wel doen. Hoe vaak heb jij zo'n koppensopen, stom en geil, niet aan je borst gedrukt, je lijf nat van zijn kwijl. En bijna in de kroegen hier had je naam in het rond bij dat blond schuimen bier. Oké, maar een stuk Malle Babbe, lekker dier van plezier. Malle Babbe is rond, Malle Babbe is grijs. Een zoen op je mond, Malle Babbe, lekker.
Wat zit daar zo, meneer? Stijf als een oude plank. Met pijken zijn ze komen te kijken, is een bang. Wat laat het maken, ze zonder gelijk. Bang voor de duivel en bang voor zijn wijf. Zuinige cent in het zakje doen. Verkoopt hij zijn ziel weer terug, ja ja. En zijn fatsoen. En jij moet achteraan. In het donker ergens staan. Zoals dat hoort. Zoals dat hoort. Maar eens dan komt die dag. Dan luiden ze de klok. Dan draag jij witte bloemen. En linten aan je rok. Wanneer we met elkaar gaan, de kerk uitgaan, wat zullen ze dan kijken? Daar denk ik altijd aan. Al bijna in de kroegen hier, ik je naam weer hoor bij dat blondschuim bier. Maar zo mooi, Malabab is rond en blond. Wil jij het hebben? Hoe heet jij? Hoe heet jij? Ik ben Yvonne. Yvonne, dat is een goede naam. Jij krijgt van mij, ik gooi er net eventjes mijn armbandje die kant op. Hebben jullie het gevonden, jongens? Als we het vinden, krijg jij het straks. Goed? Nog even twee korte dingetjes dan. Jullie waren trouwens fantastisch publiek. Als je er nog meer wil zien, als dat de mogelijkheid is, dan zijn we er vanavond ook rond 1:50. Maar ik denk het niet. Ik wens jullie nog een heerlijke dag. En nogmaals bedankt voor jullie enthousiasme. Zuster Ursula. De diploma's hangen aan de muur, mijn bedje ligt gespreid. Mijn vrijheid heb ik nu niet meer, alleen maar vrije tijd. Gaat niet goed, gaat niet slecht, gaat er tussenin. Maar ik wil niet om het leven heen, weer een middenin. Dag allerliefste van mijn hart, ik zeg je nu vaarwel. Ik wou met jou de hemel in, maar jij koos zelf de hel. Spijt me lieve schoonpapa, ik dank heel. Thank you.
ze was trompetter in het leger van de prins. Hij marcheerde van den held tot den priel. Hij was geen held, hij was geen held. Hij hield niet van het rijksgeweld. Petter was hij wel in hart en ziel. Zo is het toch wel. Ze zei vaarwel mijn lief, ik zie je volgend jaar. Wanneer de winter terugkomt, dan zijn wij weer bij elkaar. De winter ging, de zomer kwam, de oorlog was voorbij. Maar het leger is nooit teruggekeerd van de mokerij. Is wat ooit niet teruggevonden heeft. Maar alle kindjes kennen hem, want hij is niet dood. En jullie ook, laat me horen. Jan Klaassen. Bedankt voor jullie aandacht en hopelijk tot gauw. Merci, ciao, ciao, ciao. Hoi! Zoveel als jij. Er is maar één ding dat ik niet echt in de hand heb. Er is geen banger hart.